Ja, wie maak ik het ervan? Ja, wie maak ik het ervan? Vier oude vaste loven vast zolang wie het maar kan. Ja, wie maak ik het ervan? Ja, wie maak ik het ervan? Vier oude vaste loven vast zolang wie het maar kan. Goedenavond allemaal. Hier zitten we dan. En hoe zitten we vandaag? Die brasserie aan tafel in Brunsum. En Brunsum zeggen we aan. Maar we hebben wel heel bijzondere gasten. En daarvoor heb ik vandaag deze plek uitgekozen. Want ik zit namelijk hier met de winnaars van een Brunsum sleetje. 3 keer yes. Ja, helemaal trots op. En er zit een hele belangrijke man bij. Dit is voor mij, voor ons, 3e jaar op rij, stadsprins. Onze Mark. Nou ja, Mark wil het dan helemaal te brengen, want we hebben net samen een film opgenomen. Welkom heren. Welkom. Hey, wat leuk dat je meedoet aan het echte gevoel, het vastelavondsgevoel rondbrengen in ons eigen Limburg op een simpele manier, langzame manier, leuke manier, gezellige manier. Maar ik ga ook eigenlijk het vragen. Ik weet wie het voelt om als winnaar uit de Brunsum Sleetjes concours te komen. En het wordt toen zo bijzonder. En hier zie je de corona-winnaar geworden. Wie heb hier dit ervaren? Nou, we wisten eigenlijk al wie het vulde, want we hebben al een keer gewonnen, dus het is natuurlijk de tweede keer doen. Ook nog. Maar het is natuurlijk wel een beetje anders en een beetje apart. Hè. Natuurlijk zijn we hartstikke trots en die dat we gewonnen hebben en dat we onze dingen mogen doen op de bühne in november. Dat hoort het dan ook. En wie herkent ze eigenlijk op dit moment niet. En dat maken we wel apart. Zullen we het nog aparter maken dan? Nou, dan zit je bij deze uitgenodigd om het Parksverfair te treffen om door een optreden te verzorgen. Dan te God blijven, hè? En meneer Rutte. En met hij nu nog gekke dingen maakt, dan gaat het misschien allemaal weer niet doen. 11/11/2022 en dan gaan we de heksen maken. Bij deze van harte uitgenodigd. Maar, waar heb ik geoefend aan? Ik heb stiekem het liedje doorgestuurd, hè? Waar heb ik dat gemaakt? Om dat vastelavondsgevoel toch nog te geven, ook al kent het allemaal niet zo gebracht werden wie alles hoor. We hebben ganz voorzichtig al de achtergrondmuziek opstaan. Verder gaan staan, het meeste gaat op, want de neus, die rode neus, die is namelijk hier als het schief met de carnaval. Dat staat voor vastelavond in Limburg. En ik ga met deze mannen gewoon die genoemen eerst toosten. We hebben precies nog even in het glaas. En dan gaan we de kinderen met hun getoast en dat ga ik nu wel doen op de winnaars van Brunsum. En ik zeg dan Brunsum af! Nou, wordt er weer even stil van, hè? Helemaal stil van, hè? Even beschikken. Hebben we de neus op? Het pas. Oh, gelukkig, wat problemen. Nou, we gaan kijken of die mannen goed genoeg oefend hebben die van 3 keer. We hebben het publiek dat steeds op te kijken. Nou, de derde keer dat we het nu moeten doen door onze cameraman Roger Peters. Ja, de kind zwaaien wie switch, want dat is niet op de televisie. Maar veel zijn er maar op en veel gaan zingen. En wat zingen we? Let op. Nu moet ik weer naar mijn telefoon, hè. Dit is ongelooflijk maar waar. Huppakee, ja, zo gaat het maar allemaal niet. De Kumper! Kumper, echt? Volgens mij gaat het. Ja, we maken het ervan, ja, we maken het ervan. Veel houten vastelavond vast, zolang wie het maar kan. Ja, we maken het ervan, ja, we maken het ervan. Veel houten vastelavond vast, zolang wie het maar kan. Laat de boel maar lekker rijden. Zet die ving en doet zijn zoet. Laat die de lach zijn laat schreien. Vastelavond in ons schot. Ja, we maken het ervan, ja, we maken het ervan. Weer op de polverus, zolang wie het maar kan. Weer op de polverus, zolang wie het maar kan. Allah! Ja, wie maak ik het ervan? Ja, wie maak